Zeeland levert als een van de laatste de stikstofplannen in. En spetter Pieter Pater in Terneuzen geldt niet meer voor iedereen. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht. Zeeuwse basisscholen worstelen met de vrijwillige ouderbijdrage. Van het Rijk moeten scholen duidelijk vermelden dat het niet verplicht is. Maar zonder geld van ouders kunnen scholen de extra activiteiten niet meer betalen. Zeeuwse basisscholen zien de vrijwillige ouderbijdrage dan ook liever verdwijnen. Net als landelijke onderwijsorganisaties. Maar hoe betaal je dan al die buitenschoolse activiteiten? De kustschool in Katzand, vlak voor schooltijd. Een school met 86 leerlingen waar enkele jaren geleden, toen 4 kleine dorpsscholen fuseerden, een groot deel van de vrijwillige ouderbijdrage al is afgeschaft. We hebben toen ook een activiteitscommissie ingesteld. En die activiteitscommissie bestaat eigenlijk uit een hoop ouders en leden van het team die samen met een hoop vrijheid de activiteiten mogen organiseren en daar ook inkomsten voor genereren. En met die activiteiten, zoals een kerstfair of wafelverkoopdag, haalt de school geld binnen voor bijvoorbeeld het paasontbijt of de Sinterklaasviering. Het is goed voor de hele gemeenschap. Als we activiteiten organiseren, proberen we daar sowieso ook met de kinderopvang, maar met de hele gemeenschap. Opa's, oma's, ouders, buurtgenoten. Iedereen is welkom. De school is echt een ontmoetingsplaats dan. Verschillende ouder-, leerling- en onderwijsorganisaties hebben onlangs de Tweede Kamer opgeroepen de vrijwillige ouderbijdrage door het Rijk te laten betalen. Voorlopig gaat dat niet gebeuren. Sommige scholen laten het daarom bij het oude en blijven ouders om geld vragen, terwijl andere scholen zelf aan de slag gaan. Zo wil deze bestuurder de ouderbijdrage afschaffen op alle scholen waar zij verantwoordelijk voor is. Dat betekent dat we wel zelf aan de bak moeten om alternatieven te verzinnen, om het rijke programma wel aan te blijven bieden. Paasontbijt of iets met Sinterklaas. Je kan gewoon ook niet in de portemonnee van mensen kijken of in de argumentatie daarachter. We willen gewoon ook eigenlijk dat gesprek en die discussie helemaal niet aangaan. Het moet niet nodig zijn dat een ouder buikpijn heeft over ga ik nou die ouderbijdrage betalen of ga ik nieuwe winterschoenen kopen. De medezeggenschapsraden van de aangesloten basisscholen zijn samengekomen om te bedenken hoe ze het geld op een andere manier kunnen binnenhalen. We denken aan een soort sponsorcommissie en een stichting voor de school, zodat het makkelijker wordt voor donateurs of sponsoren om een donatie te maken. Donateurs in de vorm van een jaarlijks donatieschap. Op de kustschool betalen ouders nog wel een vrijwillige bijdrage voor de schoolreisjes en het schoolkamp. Maar ook daar willen ze eigenlijk vanaf. De gemiddelde ouderbijdrage in Zeeland ligt tussen de 20 en 50 euro per kind per jaar. Als ouders niet betalen, komt een school al snel geld tekort en moet er gekozen worden voor een goedkopere activiteit of uitje. Het is namelijk niet zo dat kinderen waarvan de ouders niet hebben betaald worden uitgesloten van deelname. De oplossing die de kustschool nu heeft bedacht, kan er een zijn waar andere scholen ook iets aan zouden kunnen hebben, legt verslaggever Esme Beg uit. In principe natuurlijk wel het idee om je inkomsten op een andere manier binnen te halen. Maar dan is het wel weer heel erg regioverschillend. En wat je bijvoorbeeld, als je een activiteit in Sluis houdt, is het misschien helemaal niet iets wat werkt in Krabbendijken. Dus daar moet je dan natuurlijk wel weer goed naar kijken. Nou, hoe dan ook, ouders zullen natuurlijk wel gewoon altijd nodig blijven. Is het wel voor het betalen van die vrijwillige ouderbijdrage of dan dus voor het ze inzetten van die activiteiten om dat andere geld binnen te halen? Zeeland is een van de laatste provincies die het zogeheten gebiedsprogramma indient bij het kabinet. In dat plan wordt omschreven hoe Zeeland wil gaan voldoen aan de landelijke richtlijnen voor natuur, water, stikstof en klimaat. Er is 1,7 miljard voor nodig, zo is berekend. Dinsdag is het plan ingediend, maar ja, inmiddels is ook het kabinet gevallen. Het Zeeuwse bestuur moest van Den Haag een plan maken en aangeven hoe de natuur kan worden verbeterd. Zeeland denkt dan zelf aan maatregelen op het gebied van akkerbouw, veehouderij, water, natuur, recreatie, mobiliteit en industrie. Bijna alles dus. Voor het uitvoeren van dat plan, het Zeeuws gebiedsprogramma, is 1,7 miljard euro nodig. Het is weinig in vergelijking met de andere provincies. Dus als je kijkt naar de andere provincies is die 1,7 miljard een bescheiden bedrag, maar wel noodzakelijk voor de provincie Zeeland. De maatregelen moeten ertoe leiden dat de uitstoot van stikstof in Zeeland flink omlaag gaat. Een belangrijk thema voor ons is zoetwater. Zoetwater is belangrijk om stikstof goed opneembaar te maken voor onze agrarische sector. En dat is een belangrijk thema wat nog diverse onderzoek verdient.
Het plan wordt ingediend bij minister Christiane van der Wal van Natuur en Stikstof. Maar sinds vrijdag is het kabinet demissionair. Wat betekent dat voor het plan en de uitvoering? We zijn ervan overtuigd dat Den Haag hier voortvarend mee verder gaat. En die oproep is ook gedaan. We moeten wel aan de slag. We hebben eigenlijk snel centjes nodig om de goede dingen te doen. Daaronder valt niet dat boeren worden gedwongen hun grond te verkopen. Vrijwillige uitkoop is ons standpunt. En we gaan pas uitkopen als de boer in kwestie dit zelf aangeeft. Het plan was al in de maak onder het vorige bestuur, waar BBB niet in zat. Toch herkent Niele veel van zijn eigen standpunten in het plan. Ik heb het plan beoordeeld en er zit heel veel BBB in. Dat is onbedoeld er toch zo op deze wijze ingekomen. Maar we hebben nog ruimschoots de kans om de plannen aan te passen. Dus iedereen kan nog ruimhartig zijn steentje bijdragen aan het gebiedsplan. En dan wordt het gebiedsplan 2.0. En dat nog niks definitief is beklonken, blijkt ook wel als er gekeken wordt naar wie er allemaal nog iets over mag zeggen. Zo mogen het RIVM, de Ecologische Autoriteit en Provinciale Staten nog een licht laten schijnen over het plan. In totaal heeft het kabinet ruim 24 miljard euro beschikbaar voor de plannen van alle provincies. De 1,7 miljard die Zeeland nodig zegt te hebben is stukken minder dan provincies als Noord-Holland, Overijssel en Noord-Brabant, die om minimaal 8 miljard euro hebben gevraagd. Begin 2024 wil Zeeland het gebiedsprogramma helemaal klaar hebben. In de 5 zwembaden van de gemeente Terneuzen zijn ze voorlopig even niet meer welkom. Groepen jongeren uit België die overlast veroorzaken. Op drukke dagen hebben badmeesters hun handen vol aan deze jongeren, waardoor ze minder goed hun werk kunnen doen. Alleen inwoners van de gemeente en buurgemeenten zijn voortaan nog welkom in de zwembaden. Vanaf komend weekend kom je alleen nog maar met een ID-kaart hier het zwembad in Axel in. En dat is om de veiligheid van bezoekers te waarborgen op drukke dagen, maar ook om de overlast van jongeren uit België tegen te gaan. Opstootjes, schemmers en kleine vechtpartijen, maar ook heel veel kleine kinderen die onbeheerd bij het zwembad rondlopen. Heel veel afval, mensen ruimen niks op, zetten de barbecues aan. Er wordt zelfs, hebben we melding gekregen dat verschillende mensen ook in de bosjes aan het poepen zijn. Het personeel heeft de handen eraan vol en komt bijna niet meer toe aan hun hoofdtaak: zwemmers in de gaten houden. Het is extra druk in de zwembaden omdat veel jongeren uit België komen. Daar werken zwembaden met een online ticketsysteem, waardoor voornamelijk bezoekers uit de buurt welkom zijn. Met als gevolg dat hele grote groepen mensen geweigerd worden. Ja, en op die warme dag toch op zoek naar verkoeling, na uren in de auto gezeten te hebben, landen ze dan in Stadsvagent of in Axel of in Koewacht. En dan hebben wij een probleem. Dus het zijn de Vlamingen? Het is vooral afkomstig uit Vlaanderen, maar het beeld wat we en ook de politie wel heeft, is dat het ook echt wel vanuit regio Brussel komt zelfs. Bezoekers moeten zich dus kunnen identificeren. Als ze niet kunnen aantonen dat ze uit de gemeente Terneuzen komen of een aangrenzende, dat mag ook Zelzaten zijn, dan worden ze geweigerd. Daar kunnen deze jongeren zich wel in vinden. Daar al bij het voerveld allemaal van die groepjes die dan veel te druk zijn en zo en aan het roepen zijn. Ik vind het wel vervelend eigenlijk. Ja, ik vind het wel goed. Dan zie je ook minder druk. Soms is het gewoon druk om echt goed te zwemmen. Vanaf zaterdag moet je je ID-kaart laten zien bij de ingang. Wat vind je daarvan? Ik vind het niet zo erg. Het is een kleine moeite om mee te nemen. Personeel krijgt ook bodycams en er worden beveiligers ingezet. De gemeente wil in de toekomst ook gaan werken met een online ticketsysteem zoals in België. Maar met deze maatregelen hopen ze deze zomer in ieder geval veilig door te komen. En de Vlaamse minister van onder meer armoedebestrijding vindt de maatregelen van de gemeente Terneuzen te ver gaan en vindt de controle aan de poort een fout principe. Daarnaast twijfelt hij of het filmen van mensen in badkleding met bodycams de oplossing is. De minister heeft zijn ongenoegen ook geuit in een brief aan het gemeentebestuur van Terneuzen. In die brief roept hij op om samen naar een andere oplossing te kijken voor de overlast. Zorgen dat leerlingen zich geestelijk beter gaan voelen en weer contact hebben met elkaar. Daar is het meeste geld naartoe gegaan dat middelbare scholen in Zeeland kregen om leerachterstanden weg te werken. Achterstanden die ontstonden in de coronajaren. Dat blijkt uit een enquête van Omroep Zeeland. 3, 2, 1, start! Sportdag van het Calvijn College. In Seer Hendriks kinderen bewegen leerlingen en maken ze samen lol. De dag wordt voor een belangrijk deel betaald uit NPO-geld. Dat potje is bedoeld om corona-achterstanden, opgelopen in het onderwijs, weg te werken. Het gaat om €1600 per leerling, verdeeld over 2 jaar.
De schoolsluitingen hebben er ingehakt, zegt iedereen. De leerling voorop. Die tijd toen we van corona hadden wij online lessen thuis. En die lessen waren een beetje saai, maar het was vooral dat je school miste en je vrienden ook wel. Naast het organiseren van leuke activiteiten heeft het Calvijn College ook geld gestopt in het leren geven van feedback. Nee, dat is wel mooi. Hey, kun je zeggen welke feedback heb je gekregen van je groepje? Docenten zijn getraind in leren geven van feedback. En ook leerlingen. De investering heeft effect. Dan zien we actievere leerlingen. Leerlingen die alerter zijn in de les. Weten waarom ze iets moeten doen, omdat er een duidelijk leerdoel is. Je leert er zelf gewoon van en het wordt gewoon beter, zeg maar, wat je al gedaan hebt, zeg maar. En ja, dat helpt wel vooral. Voor mij ook. Omroep Zeeland ondervroeg alle middelbare scholen in Zeeland over de besteding van de NPO-gelden. Naast investeringen op het sociaal-emotionele vlak is er ook geld gegaan naar kleinere klassen en het wegwerken van achterstanden. Iedereen die ik heb gesproken in het onderwijsveld is het erover eens. De impact van de coronacrisis en dan in het bijzonder de schoolsluitingen op leerlingen is enorm geweest. Vraag is nu natuurlijk of die €1600 extra per leerling die de school heeft gekregen, de leerlingen er weer bovenop heeft geholpen. Ja, vind ik lastig om te zeggen. Je leest er ook in de media veel over. En we hebben een periode voor, we hebben een periode tijdens en een periode na. Wij als docenten zijn aan zet om die leerlingen hier een goede tijd te bezorgen. En ja, als ik dan de collega's hier bezig zie met leerlingen, dan doen ze er alles aan. Ook om bijvoorbeeld dat stukje sociale wat ze gemist hebben in de coronatijd, om dat weer extra in het programma in te bedden. En dat vinden leerlingen fijn en ouders waarderen dat. Dus is het gelukt. We hebben ons best gedaan en ja... Nou, ik liep vandaag door de school en toen dacht ik aan diezelfde vraag. Is het gelukt? En toen was het heel druk. De kinderen waren boeken aan het teruggeven of aan het inleveren. En toen dacht ik van, wat is het weer een heerlijk lawaai in de school. Dus volgens mij is het gelukt. Tot de volgende keer. We zien je zeker weer komen. Zeker weten. Jo, dag. Het was schrikken voor de Zeeuws-Gentse haven van Noordzeepoort. De handel in de havens van Gent, Terneuzen en Vlissingen-Oost is in totaal met 11% teruggevallen. Met olie en chemische producten gaat het helemaal slecht. En dat komt door de sanctiemaatregelen tegen Rusland. Tot voor kort de belangrijkste handelspartner van Noordzeepoort. Het zijn harde klappen voor Noordzeepoort nu belangrijkste handelspartner Rusland is weggevallen. Een totale terugval van 11% in de eerste helft van dit jaar in vergelijking met vorig jaar. De cijfers van de handel in olie en chemische producten is dramatisch, bijna 1/5 minder. Dat is inderdaad schrikken en dat is ook de berichtgeving die we langs overal krijgen. Dat is dat zeker de chemische industrie in Europa het op dit ogenblik moeilijk heeft. Wij merken ook dat we heel sterk gelinkt zijn aan de prestaties van de industrie als Noordzeepoort, meer dan andere havens die ook heel veel in containers doen. En dat is inderdaad schrikken, maar dat is ook de vaststelling in heel Europa dat de chemie het op dit ogenblik moeilijk heeft en dus ook Noordzeepoort. Dus waar andere havens het nog een beetje goed maken met het vervoer van containers, grijpt Noordzeepoort ook hier mis, omdat ze weinig met containers werkt. Eerder stelde Schalk dat nieuwe handelspartners in Noord- en Zuid-Amerika, Zuid-Afrika en Australië het Russische gat zouden opvullen. Dat is dus maar deels gelukt. Wat we vandaag zien is een gevolg van onze economie die het niet zo goed doet. En natuurlijk betekent dat het effect op Rusland nog veel groter is. Dat is meer... We zitten toch niet in een recessie? We zitten er niet in, maar we staan wel op het randje. Dat merken ze ook bij havenbedrijf Ovet, bekend van de handel in kolen, maar tegenwoordig ook vervoerder voor andere goederen, zoals hier ijzerblokken. Ovet ziet de aan- en afvoer op zijn kades stagneren. Dit jaar is het wel iets minder, maar dat heeft niet met Rusland te maken, maar nou wel indirect toch wel met de inflatie die inmiddels ontstaan en dus de toch wat versombering en versobering van de economie, waardoor er dus minder geproduceerd en geconsumeerd wordt en daardoor dus eigenlijk wat minder goederen aangeboden wordt. Na de coronajaren met een stilvallende wereldhandel en een energietransitie waardoor kolen minder in trek zijn de Russische sancties weer een tegenvaller. Er blijft uiteraard een bezorgdheid over de toekomst, want er is al zoveel gebeurd in zo'n korte tijd. Dus wat er nu hierna gaat gebeuren kunnen we niet voorspellen. En wat voor effect dat heeft op de stromen die naar ons toe kunnen komen, never a dull moment. Voor een havenbedrijf zou ik bijna willen zeggen. Het hele gebied van Noordzeepoort, Gent, Terneuzen en Vlissingen-Oost is goed voor meer dan 100.000 directe en indirecte banen in de regio. Blijft dat zo met de slechte cijfers die nu op tafel liggen?
We merken dat bedrijven heel voorzichtig zijn om ontslagrondes te gaan inzetten, omdat met die krappe arbeidsmarkt je talent houden op dit ogenblik ook erg belangrijk is. Als dat natuurlijk in bepaalde sectoren aanhoudt, verwachten we daar toch een aantal ontslagrondes. Alleen in de totaliteit van de meer dan 100.000 jobs merken we en voorspellen we ook de komende jaren dat er nog altijd meer zullen bijkomen dan weggaan. Betekent niet dat misschien mensen niet van baan zullen moeten veranderen, omdat er toch bij een individueel bedrijf een probleem zou zijn. Schalk verwacht dat de Europese economie in de tweede helft van dit jaar weer gaat aantrekken, zodat de cijfers uiteindelijk nog een beetje zullen opfleuren. De 39-jarige man die Johan Quist in Vlissingen en 2 mensen op een zorgboerderij in Alblasserdam om het leven bracht, heeft levenslang gekregen van de rechtbank in Rotterdam. Daarmee komt voorlopig een einde aan een zaak die vorig jaar mei in een Vlissingse schoenenwinkel is begonnen. 4 mei 2022. De door de rechtbank veroordeelde man heeft een seksafspraak met Johan Quist in Vlissingen. Quist was ooit bekend als woordvoerder van Revo Anders, dat zich inspande voor acceptatie van homo's binnen de reformatorische gemeenschap. De 39-jarige veroordeelde gaat de schoenmakerij binnen met een geladen vuurwapen in een tas. De 2 mannen kennen elkaar niet persoonlijk. De dader wil zijn wapen testen en schiet een weerloze Quist door het hoofd. 2 dagen na de moord op Johan Quist opent de 39-jarige man het vuur bij de zorgboerderij in Alblasserdam. Daarbij komen nog eens 2 mensen om het leven en raken 2 mensen gewond. De 39-jarige stond terecht voor meerdere moorden. De moord op Johan Quist was een test voor hem of het wapen wel goed werkte. Maar vooral de koelbloedigheid waarmee de man te werk ging maakt dat de rechtbank hem tot levenslang veroordeelt. De 5 moordaanslagen die door u zijn gepleegd lijken op pogingen tot liquidaties of afrekeningen of echte liquidaties. Het geweld en de koelbloedigheid die zich manifesteerden zijn angstaanjagend. Als de rechtbank alleen naar de feiten zou hebben gekeken, dan zou de man 60 jaar cel hebben gekregen. Maar omdat die straf niet bestaat in Nederland, is het levenslang geworden. En die straf kan niet opgelegd worden in combinatie met TBS. De gevolgen van de feiten zijn kolossaal en niet of uiterst langzaam op te lossen. Het verdriet van velen is niet te overzien en de maatschappelijke impact is enorm. Met een combinatievonnis van 30 jaar gevangenisstraf en TBS kunnen door de wetgever gestelde doelen gericht op veilige terugkeer in de samenleving niet worden gehaald. Ook doet een tijdelijke gevangenisstraf van 30 jaar of lager onvoldoende recht aan de aard en de ernst van de door u gepleegde misdrijven. En dit leidt tot de conclusie dat een combinatievonnis simpelweg geen alternatief is. En hieruit volgt dat de enige passende straf in deze zaak de levenslange gevangenisstraf is. En deze straf wordt daarom aan u opgelegd. De verdachte en het OM hebben nu 2 weken de tijd om in hoger beroep te gaan. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland de Week. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.